We rennen nu even door de toekomstige fitnessruimte. De ruimtes die links en rechts van mij juist binnen kantoren. De bedoeling is dat we die openbreken, dat dit een grote ruimte wordt. De behandelkamers van bijvoorbeeld fysiotherapeuten, manueel therapeuten. In het vervolg van deze haal hebben we een grote cursusruimte die ook indeeld kan worden als groepslesruimte of scholingsruimte. Grutse plannen had er. De 21-jarige Michel Bakker van Dokkum. In het oud-kantoorpoorn van Kooienga Groep wil er een beweegcentrum beginnen. Van sportskwallen en fysio en van logopedie en revalidatie. Het is de bedoeling dat alle verzendings onder één dak komen. Riesie was los, of fietsie was los, rinsje was los. En dan denk je, wat zonde eigenlijk. Een prachtig mooi sportpark aan de ene kant. En aan de andere kant de leegste in het kantoorpand. Dat maakt oorskinnen. Wat voor invulling is daar aan? Nou, dan gaat het baltje rollen en dan gaat er een beetje uitdenken. En dan gaat er wat uitwerken. En het past heel goed in deze omgeving. Juist bij Tolhuis Park. Werd al een heel groot plan binnen om iets in het verlengde daarvan te doen. Maar hoe helder is Michel zijn plan? Er zitten in Dokkum verskate sportskwallen, fysio's en personal trainers. Is er wel ruimte voor het concept? Michel neemt zijn plan likwijls uniek en maakt het hem geen zorgen over concurrentie. Dit is een beweegcentrum, steeds eerder nog net in Dokkum, dus het alomvattende. De samenwerking, en als je naar de sportskwallen kiest als lid zijn, is juist als je direct naar een massagetherapeut kiest, als je direct logopedie kiest volgen, dus je misschien ook een personal training sessie krijgt, dus je naar de fysiotherapeut kiest gaan. Het is dat alomvattende en dat maakt het verschil. Michel is nog maar 21 jaar, maar ons zelfvertrouwen ontbreekt het hem net. Hij weet wat hij wil en kan het echt goed overbrengen. Ik denk als de stoorst en wist wat ze vertellen en wat het plan is, de visie erachter, nou, dan maakt het leeftijd net zo voluit. Verskate investeerders stiepje Michel. Dus financieel zoen stiet het plan als een huis. Nou moet het gigantische gebouw nog opvollen worden. Takomanje is er een iependaai voor interesseerde ondernemers. Als alles slaget wil Michel op 1 januari stakom hier de dwarren van zijn beweegcentrum iepenje. Hebben we voldoende huurders die de kantoorvleugel en de behandelkamervleugel kunnen invullen. Als dat het geval is, dan gaan we verder om tafel. Dan gaan we zeggen, of ik erom uit het plan werd nou obliegt, maar het kan ook wijzen dat er onvoldoende animo is of onvoldoende concrete animo is en het misschien wel net trok wordt. Dat kan nog 2 kanten uit, maar ik heb er alle vertrouwen in.